En dan nu 2 prijzen waarvoor de harten van menig acteur en actrice hier in de zaal aanwezig aan het popelen gaat. Namelijk de prijzen voor de beste acteur en actrice. Eerst de mannen en we gaan kijken naar de 3 genomineerden. Dat was afgesproken. Wanneer kan ik je weer zien? Laten we meteen morgen Pierre Bokma afspreken. in Leedvermaak. Absoluut met je praten. Morgenavond, vroeg in de avond, ik heb niet te laten. Waarom vertel je me dit? Tom Jansen in Loos. Geef je nog een les om in aanbieding te komen? Dat is het laatste wat je doet. En tenslotte Johan Ooms in Rituelen. De winnaar is Pierre Bokma voor Leedvermaak. Naar voren Karl. Op. 4 keer. Ja, jij gaat het hartelijk gefeliciteerd. Je gaat het juryrapport voorlezen volgens mij. Hoewel wij samen op de toneelschool in Maastricht hebben gezeten, zal ik het niet in het Limburgs doen. Volgens mij doet de man die de juryrapporten geschreven heeft ook een gooi naar een gouden kalf. Want het Dacht zijn ik wel. nogal Ik vertel je straks wie het heeft gedaan. boterhammen. Ja. Beste acteur. Een mooi geschreven rol en een briljante techniek maken niet noodzakelijkerwijs een groot acteur. De persoonlijke manier waarop Pierre Bokma in zijn rol van Nico in de film Leedvermaak van Frans Wijs aanwezig is in zowel stille als dynamische momenten, puttend uit een gamma van kleuren, getuigen van een groot inzicht in de complexe materie van het acteurschap. Geen enkele voor de hand liggende keuze. Steeds de uiterste van zijn rol opzoekend, geeft hij zijn creatie een glans van grote allure. Dit alles gekoppeld aan een grote concentratie en een briljante techniek maken Pierre Bokma tot de terechte winnaar van het Gouden Kalf in de categorie Beste Acteur. Pierre Bokma, jij bent toch vooral een theaterman? Ja, vooralsnog. Hoe ben je erin geslaagd om het, met alle respect, het brede smoelwerk van op de planken in te krimpen zodanig dat het in de camera kon? Een van de dingen die me geholpen heeft is dat het 's nachts werd gedraaid en ik dus bijzonder moe was. Dus ik kreeg het gewoon niet in een grijns. En ja, verder heb ik voornamelijk aandachtig zitten kijken en luisteren naar mensen om me heen. En dan ben je niet zo met jezelf bezig. Is er nog iets of iemand of een groep die je wat wil zeggen? Ja, ik wou in ieder geval dit kalf opdragen, of in ieder geval opdragen, ik neem het in ontvangst namens de hele groep die het gespeeld heeft, met Rijk en Edwin daarbij. En ik beschouw het dan ook als een collectieve prijs en niet als een persoonlijke. Hartelijk gefeliciteerd.